Keelslag in de Bergsmaastweert en Den Boord. De enige BM in de gemeentelijke greenstriepen moeten daarbij. Ze zijn per planten op een gastransportleiding en dat smiet nevens de gasunie gevaar op. De bewoners vinden het spietig dat de BM uit het zicht verdwijnen, maar ben met name teleurgesteld dat ze er in het voor net door de gemeente dan tot een deel over informeren binnen. Justermjanne vindt de gemeenteman je bezig en dan, wat gebeurt je nou? Ja, mevrouw, die BM die moet ervoor, want die zitten te dicht bij een gasleiding. Dus zij werken dus kennelijk als assistenten van de voorlichter van de gemeente om u te vertellen als burger hoe de situatie in uw straat erbij leidt. De gemeente Dantemedeel jouwt dat er bij de taarriedende werkzaamheden net communiceren is met de bewoners, maar dat nog gauw oppakt worden zal. Dat hebben we nog net in. Omdat eigenlijk het grootste seizoen is al op gang. Hebben we toch de taarriedende werkzaamheden zo gauw mogelijk maar oppakt. Om die kluten rond te steken, zodat we ze aansen oerhevelijk kennen naar een nieuwe locatie. Voordat de BM eruit gaan, dan informeren wij de bewoners. En dan kunnen we ook in peteer gaan met de eventuele vervanging van die BM. De BM is net meer mogelijk op deze locatie, vanuit de eisen van de gasunie. Maar er zijn eventueel nog wel alternatieven voor wat lietsere soort beplanting of iets dergelijks. Feitelijk heeft hem dus 4 lien hij hem een beetje een foutje maakt. Ja, dat klopt. Ja, per buis ben er toch deze BM planten. Je steen voordat deze BM, je steen ook een aantal BM, grotere BM op dezelfde plek ongeveer. En die, dat had de gasunie jarenlang gedoogd. Maar een nieuwe aanplant wie dus net tastingen. Het doet wel wat met straatbeeld natuurlijk, dat deze bomen hier verdwijnen. Ja, dat is zeker zo. Ja, wie had het laatste BM in de straat, maar op deze locatie is het net geschikt.